Dan mist er wat in deze groep. Ik ga echt niet in hoor, ik ben niet gek. We hebben hier een leiderpaard. En jullie mogen straks even gaan bedenken welk paard dat zou kunnen zijn. Dan heb je paarden die heel populair zijn, die een beetje macho zijn. Je hebt paarden die zich eigenlijk nergens wat van aantrekken, die gewoon hun eigen gang gaan. En je hebt ook een paard die helemaal onderaan de kudde staat. Elk paard is uniek. Ik wil heel graag dat jullie gaan uitzoeken welk paard waar jij eigenlijk op lijkt. Als je straks bij mij in de bak wil komen, dan gaan de paarden eigenlijk gelijk al aanvoelen hoe jij in elkaar zit. Dus je kan eigenlijk, als je de bak in bent, kun je niet meer liegen. Ik ben vroeger pesten en toen had ik zoiets van, ja, wat wil er eigenlijk aan doen? Je helpt wat trainingen en zo, maar in mijn beleving, wanneer dat de mensen beginnen te gaan, dan verlies je de rol als mens zijnde. Dus ik heb zoiets van, ja, ik heb hinders, wat kan ik er maar doen? Dus in 2013 ben wij begonnen met het ontwikkelen van het antipestbeleid. Op het moment dat een hinder van, de meeste globaal, hier 400 kilo, het zijn er 600. Dat hinder alleen nog voor je kist, maar in lichaamstaal. Wie zal dan die voortpesten op squalen? Welk paard vind jij dat je het meest op lijkt of zou willen lijken? Zijn jullie er allemaal al uit? Ja. Ja? Mooi. Wat zei jij toen jou werd gevraagd wat voor type paard past bij jou? Ik vroeg welke het drukste was, omdat dat heel erg bij me past. En wat deden ze toen? Toen haalden ze een apart paard op, want die kon niet in de groep zijn, omdat het een jong paard is wat heel druk is. Wat verwacht je ervan? Nou ja, ik vind het dan. Ik verwacht dat het een paard dat dan heel hard op je afkomt. Het lijkt me dan ook heel erg eng en zo. Durf je het zo meteen om de bak in te gaan? Dat weet ik niet. Ik twijfel nog. Ja, heb je trek? Oké. Niet bang? Nee. Niet spannend? Nee. Oké. Dat heeft ook een paard. Hey, wij gaan even wat anders proberen. Want ik vroeg wat zij het leukste vinden hier. En zei van, nou, als de paarden gewoon uit zichzelf naar ons toe komen. En we gaan kijken of ze daar zin in hebben. Want je kan een paard wat losloopt natuurlijk niet sturen, hè? Is een goede boy. Kijk, hij gaat gelijk smakken bij jou. Is helemaal ontspannen. Hey. Super. Jonathan, hoe ging het? Het ging best goed. Want we gingen paarden naar ons toe lokken en toen kwam er ook één paard. En dat was juist het paard wat ik had gekozen. Had je het verwacht? Nee, niet echt. Ik dacht eerder dat hij juist weg zou gaan. Het klopte wel. Ja. En normaal gesproken een druk paard en jij ook druk. Jullie waren beide vrij relaxed. Ja, het was nu wel, maar normaal ben ik ook best druk. Dus je kan kiezen ergens voor. En dat deed je heel goed. Ja, want ik zag jou staan. Dat deed je inderdaad heel goed. Echt wel. Hey, zou jij het touwtje willen geven? En daar, hè? Daar en ik zitten aan vast. Hé meis, geef je grenzen aan hoor. Het is niet erg. Als je even niet. En als je liever gewoon ergens tussenin wil, vind ik ook prima. We gaan geen gekke dingen doen. En ik vind dat jij wel mag beslissen. Even naar het begin, hoe dit al begonnen is. Ja. Met die zoon, die was plegen. Dat dacht, ik wilde er wat aan doen. Ja. Hoe is het met hem? Met mijn zoon is het geweldig. En ja, hij had met de oudste Mary had hij ontwerp geweest. En toen heb ik ze hem gezegd van nou, door krijgt of is dit de pester uit in klas. En
Hij wie echt sabang. Hij had een sjaal van me gekregen. Hij is achter het hinder gegaan. En na een jaar later is dat hinder, wat dus overigens ik maar de tos compleet op hem aankwam, had de Safie gekregen dat het hinder dus achter hem aankwam, met zijn hollen naar beneden, afsmakkend en kauwend. Oftewel respect had te krijgen. En vanuit die tijd is het gewoon super gong op squalen. En de meesters en juffen die joegen ik om van nou, hij is goed verhoren in zijn voordeel. En dan had ik zoiets van, ja maar mem, als ik zo'n hinder sturen kan, hij zei erin dat hij een grutter als dat hinder, hè? Nee. Maar dan vreeg ik mij toch nog wel in een ding af. Op het moment dat zo'n hinder dan ik op hem aankomt, denk ik toch echt wel even van, is dat net gevaarlijk? Net zolang dat ik, want ik ben er natuurlijk bij in de buurt. Het is je been. Maar het blijkt dus elke keer dat hij een stap naar voren doet en zijn angst onder eigen shut en hij shut het hinder aan, dan wikt dat hinder. Ik ken dat hinder, ik weet dat dat ken. En bij hinders die onbekend binnen, ja, dan ging het natuurlijk net uit proberen met een been. Dus doos waren ervoor dat meestal vooruit waren het erin in plak van achter. Ja, want dat is gewoon veiliger van jezelf. En je voelt je dat beter dan als je achteruit rennen. Zullen we gewoon heel rustig doorheen lopen? Ja hoor. Ja. Dat is braaf. Valt mee aan, meis. Ja. Oh, wat goed dat je dat doet. Je hebt het gedaan, hè? Ja. Ik vond het best wel eng om tussen die paarden te lopen. En waarom heb je toch besloten om het te doen? Nou, iedereen deed het en iedereen vond het niet super eng, dus ik dacht ik ga het ook proberen. Dus... En heb je jezelf nu ook wat beter leren kennen? Ja. Want het blijkt wel, je durft wel. Ja, ik vond het in het begin wel hartstikke eng, alleen ik heb het toch maar gedaan. Respect. Dankjewel. Dat is